Mezelf voorstellen in 5 woorden. Mensen, liefde, genieten, melodie en hard werken. Ik ben Michel Biselia, pianist, componist, arrangeur. Ik produceer artiesten. Ik doe vaak ook musical director voor grote shows. Je voelt heel snel, ik zit in een heel breed gamma, maar mijn liefde zit, of ja, mijn core werk zit in piano spelen en in muziek creëren, componeren. Momenteel werk ik aan de opening, de ouverture van Thor Waterschei, het innovatiepark. Waar wij het gebouw en het hele park gaan inhuldigen. Voor mij een enorme eer om dat te mogen doen. Ik heb het 6 jaar geleden voor Seamine gedaan. Daarbuiten ben ik nog met 2 kortfilms bezig. En dan werk ik ook als orchestrator, arrangeur voor 2 andere films. En dan is het vooral de productie, de release van Victor Laszlo, die in het najaar, in oktober, zal verschijnen. Ten eerste ben ik trots dat ik hier een bijdrage in Limburg kan leveren door zo opdrachten te krijgen zoals Seamine, zoals Thor Waterschei. Een fantastisch project dat mij altijd zal blijven volgen, dat is de film Marina, waarvoor ik de soundtrack voor gecomponeerd heb. En de herkenning door de World Soundtrack Award als de publieksprijs voor beste score. Hier in Limburg voel ik basis. En hier zit vooral veel rust. Dat heb ik nodig. Het nadeel is een beetje dat als ik met supervisors of producers of regisseurs vanuit Parijs en vanuit de States, dan moet ik mijn Brusselse adres gebruiken. Ja, my office is close to Brussels. Maar een uur van Brussel is Limburg, maar een uur van New York is nog altijd New York. Ik hou hier echt van, omdat het gewoon down to earth is. Dat is echt met de voeten op de grond. Een mooie anekdote, omdat het gewoon te onderlijnen is. Ik werk een week in Japan. Ik doe er een show voor het Japanse première met een batterijpers. En een week later ben ik dan thuis en ik kom dan met mijn moeder en mijn ma zegt van, ja, Michel, waar ben je eigenlijk geweest? Ik zeg, ik ben in Japan geweest, ik ben gaan dirigeren. Ah ja, heb je tenminste goed gegeten? Dat was het antwoord. Zie je, dat houdt mensen, dat is Limburg. Daarom ben ik graag hier.